Seatbelts fasten for 7 Dutch innovations. This is the WIS Award 2024. That's a waste of water. I was wondering, you design how you can distinguish. Wait a second. That was the national anthem. AWTW is trotse mediapartner van de European Water Technology Week. En we hebben zojuist allemaal gezien dat Dennis Luiten van BubbleFlush de winnaar is geworden van de Water Alliance Innovation Stimulation Award. Dennis, allereerst van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Hey, wat gaat er allemaal door je heen? Ja, van alles. Het is natuurlijk geweldig om bevestigd te krijgen dat we op het goede pad zitten. En dat mensen snappen wat er aan de hand is in de wereld. Ja, want dat is best lastig te zien hiermee. Ja, nou dit is dus een ultrasoon toiletreinigingssysteem. Waarmee we toiletten kunnen reinigen zonder nog chemie te hoeven gebruiken. Dus we hebben heel veel gezien over oplossingen waarmee je water kunt reinigen. Maar wij voorkomen eigenlijk dat het vuil wordt gemaakt met chemie. En nou, het bleef even één dingetje, dacht van dat wil ik nog graag vertellen. Maar het blijft altijd spannend. En wat wilde je nog vertellen, als ik zo vrij mag zijn? Over de gezondheid. De gebruiker, het gebruik van chemie is net zo slecht als het roken van een pakje sigaretten per dag. En als je dat dus op professionele basis dagelijks doet, het inademen van die chemie, want je spuit het in het toilet, dat adem je altijd in. En dat is gewoon heel ongezond. Dus los van het feit dat het heel slecht is voor het milieu en de natuur en het water, daar staan we hier voor. Ook voor de medewerker. Het is ook voor degene die het gebruikt gewoon heel slecht. We hebben bij eerdere winnaars gezien dat het echt wel kan leiden tot nationale en internationale expansie. Wat zijn jouw volgende plannen? Die internationale expansie die willen we heel graag aangaan. Dat is waar we nu op focussen. We zijn in Nederland zijn we al behoorlijk op weg in de zin dat steeds meer schoonmaakbedrijven, de echte grotere, het product opnemen in hun productgamma en eigenlijk hun dagelijkse schoonmaaktaken. Maar we willen heel graag de grens over en dat doen we wel, maar nog veel te kleine schaal. Dus daar gaan we op focussen. Nou, ik ben benieuwd wat voor moois jullie allemaal gaan doen. Dankjewel. Dennis Luiten, mensen, de winnaar van de WIS Award 2024.